Na 2 jaar nagenoeg complete stilte start vanavond weer het Zeeland Nazomerfestival. Maar het is geen oude en vertrouwde editie, want er zijn heel wat dingen anders dan normaal. En verder in deze Zeeland nu vandaag. De Zeeuws treinverkeer ernstig ontregeld. En Trea wil niets liever dan terug naar haar oude buurt. Goedenavond. Korter en goedkoper. Vandaag begint het Zeeland Nazomerfestival. Geen 12, maar 9 dagen. En alle optredens op het Abdijplein in Middelburg zijn gratis. Wat blijft zijn de bijzondere optredens op locatie. Zoals in de Grote Kerk in Vieren. Daar is de voorstelling Vlaams Chez Moi te zien. Die na Vieren ook te zien is in Londen en New York. Ik ben er voor Frans de Vlaming, madame. Je ne sais pas du tout ce que ça peut... She doesn't really know what she's doing, but she just tries to make it work because that's what women do. En we gaan naar de Grote Kerk in Vieren. Daar staat voor ons Anke Tannihattu met op de achtergrond denk ik het decor van de voorstelling die we net hebben gezien. Ja, Vieren heeft dus de primeur. Hoe bijzonder is het eigenlijk dat de voorstelling daar staat? Nou, ze zijn nog bezig op dit moment, dus ik hou het een klein beetje rustig. Het is natuurlijk uniek, Martijn. Deze voorstelling gaat de hele wereld over, staat in alle theaters ter wereld. Maar eigenlijk maar 1 keer op een andere locatie, namelijk hier in de Grote Kerk in Vieren. Kijk, Sidi Larbi Chekroui is een van de meest toonaangevende choreografen ter wereld. En de organisatie van dit festival heeft gewoon stoute schoenen aangetrokken en hem foto's van deze kerk gestuurd. En toen zei hij, ik wil dat mijn voorstelling hier staat. Nou, dat is natuurlijk fantastisch. Dus ik moet zeggen, vorige week sprak ik de festivaldirecteur in een volledig lege kerk, op dezezelfde plek. En die is natuurlijk apetrots. Ja, ik denk vooral dat het voor het publiek fantastisch is om deze voorstelling te zien. Dus we openen dit jaar met Sidi Larbi Chekroui. Op dit moment is hij een van de grootste wereldwijde choreografen of ook echt wel kunstenaar. En hij heeft een voorstelling gemaakt, Vlaams Chez Moi. En dat gaat over de identiteit van Vlaanderen. Dus we doorlopen eigenlijk in de voorstelling doorlopen we eigenlijk de hele geschiedenis van de totstandkoming van Vlaanderen. En ja, waar kan die dan beter staan, vergeleken zelfs met in België, is gewoon hier. Uiteindelijk heeft deze kerk en ook Zeeland heeft een rol gespeeld in de totstandkoming van Vlaanderen en de Nederlanden. Dus een betere locatie dan dit konden we niet vinden. En dat heeft hij ook aangegrepen om hier uiteindelijk de Nederlandse première te doen. Dus dat is fantastisch. Anke, nu heb jij natuurlijk dat hele programma van dat festival natuurlijk al helemaal uitgeplozen, maar er zijn wel wat dingen anders dan anders, hè? Ja, bijvoorbeeld de muziekoptredens op het Abdijplein, je zei het net zelf al, die zijn allemaal gratis. Kijk, de organisatie vond dat nodig na 2 jaar corona, dat mensen elkaar weer gewoon allemaal kunnen ontmoeten. En eerlijk is eerlijk, het zijn geen hele grote populaire bands die er staan, maar wel hele interessante optredens, zoals Sophie Straat, die pas nog een Edison heeft gewonnen. Het 6e Metaalstaat, Orchestra Mendoza, de feestband Kraak en Smaak. En al die optredens zijn ook samengesteld in samenwerking met de Zeeuwse Concertzaal en met de Spot in Middelburg en het Beest in Goes. Dus alle genres komen ook langs op dat plein. Ja, behalve meer samenwerking is er ook wat veranderd in de duur. Want normaal begint het op een dinsdag, duurt het 12 dagen. Nu begint het op een vrijdag en duurt het maar 9 dagen. Is dat een bezuiniging? Ja, dat dacht ik ook. Maar er is ook nog een andere reden. En dat is omdat ze hebben gezegd van, weet je wat, we beginnen gewoon op vrijdag en dan begint gewoon ook alles. Muziek en theater tegelijkertijd. Ook geen aparte premières meer voor genodigd en hoten met toten. Het begint gewoon vanavond en iedereen kan na de voorstelling lekker naar het Abdijplein om elkaar te zien. En dat is ook een blijvertje, heb ik me laten vertellen. Martijn, ik heb even goed rondgekeken en het programma goed bestudeerd en... Het Zeeland Nazomerfestival heeft een facelift gehad. Het is geen drastische, maar het oogt weer lekker fris. Anke, dankjewel. Het Zeeuwse treinverkeer was vandaag ernstig ontregeld. Dat kwam door een staking van het NS-personeel in Zuid-Holland, waardoor treinen niet verder reden dan Lage Zwaluwen. Maar ook koperdiefstal zorgde voor overlast. Want door de diefstal van de leidingen tussen de stations Goes en Kruiningen-Ierseke konden er lange tijd geen treinen rijden. En dus reden er bussen tussen die 2 stations. De politie heeft de verdachte van de koperdiefstal aangehouden en om 12 uur vanmiddag was de normale dienstregeling weer hervat. De 51-jarige man die dinsdagnacht tot 2 keer toe inreed op een terras in Renesse blijft zeker 14 dagen langer vastzitten. Dat heeft de rechtercommissaris bepaald. Hij wordt verdacht van poging tot doodslag.
De man ging door het lint na een conflict op het terras. Bij zijn actie raakte een vrouw licht gewond. Agenten hadden een stroomstootwapen en pepperspray nodig om de man aan te kunnen houden. Het getroffen café was vanwege de gebeurtenissen tot vandaag gesloten. De Haringvlietbrug is vanaf vanavond 9:30 tot maandagmorgen vroeg afgesloten voor al het verkeer. Rijkswaterstaat gaat de betonnen blokken op de brug vervangen voor stalen afscheidingen. Eerder deze zomer bleek dat de betonnen afzettingen te zwaar zijn voor de brugconstructie. Daarnaast worden de rijstroken op de brug opnieuw geasfalteerd. Sinds vorig jaar geldt er een lagere maximumsnelheid om de brug te sparen, zodat die veilig gebruikt kan blijven worden tot 2023, wanneer een grote onderhoudsbeurt op de planning staat. Gemeenten stellen de komende maanden woonruimte beschikbaar voor 20.000 asielzoekers met een verblijfsvergunning. Dat zouden de gemeenten met het kabinet hebben afgesproken. Hoeveel woonruimtes de Zeeuwse gemeenten moeten regelen is nog niet duidelijk. Met deze afspraken moet meer ruimte vrijkomen voor asielzoekers die nu in de noodopvang zitten. En volgens RTL Nieuws moet iedere veiligheidsregio ook 225 extra crisisnoodopvangplaatsen regelen. Over een week zijn de eerste bekerwedstrijden in het amateurvoetbal. Maar bij meerdere clubs is de grasmat zo gehavend door de droogte dat er niet op gevoetbald kan worden. En dat geldt ook voor het veld van voetbalvereniging Nieuwland. De korte termijn is zeker niet te redden. De eerste 14 dagen geven ze nog geen regen af eigenlijk van betekenis. Dus mocht het daar gaan regenen en dan moet het doorgezaaid worden, ja, dan zitten we zo op half oktober. Daarom speelt VV Nieuwland voorlopig geen thuiswedstrijden en daarmee loopt de club een hoop kantineinkomsten mis. Voor trainingen mogen ze nu het kunstgrasveld van voetbalvereniging Arnhemuiden gebruiken. Dat wordt ook minder natuurlijk omdat iedereen nou gaat trainen en weer de eigen veld nodig hebben. En waar niet gesproeid is, hebben ze ook alleen maar een kunstgrasveld. Dus ja, dat wordt de spoeling dun voor ruimte om daar naartoe te gaan. Ja, en de concurrentie natuurlijk, je traint niet genoeg. Dus ja, voor de concurrentie in de competitie is het ook niet goed. En de club wil in gesprek met de gemeente over hoe dit probleem in een volgende droge zomer voorkomen kan worden. En dat kan door het veld te beregenen of te kiezen voor een kunstgrasveld. 2 maanden geleden raakte Trea Durlo haar huis kwijt. De windhoos die over Zierikzee raasde en waarbij een dode en 9 gewonden vielen, maakte ook haar huis onbewoonbaar. Trea woont nu tijdelijk aan de andere kant van Zierikzee, maar kan niet wachten om straks weer in haar oude buurt te wonen. Zo zag het eruit op de Kallandweg de dag nadat de windhoos voorbij was geraast. Inmiddels zijn de woningen gesloopt en ligt alleen de fundering er nog. Die wordt in september weggehaald, waarna de opbouw kan beginnen. Trea Durlo woonde op nummer 28. Het brengt best emoties los. Ik had eigenlijk niet verwacht dat het toch iets met mij zou doen. Maar toch is het oude vertrouwde is weg. De veiligheid. De laatste keer dat Trea de Kallandweg bezocht was samen met haar jongste zoon. Het is dat ik het herken aan een stukje lavendel wat ik zie staan. Anders zou je heel goed moeten gaan denken van waar heb ik ook alweer gewoond. Want het lijkt nu natuurlijk allemaal op elkaar. Maar er staat nog 1 vertrouwd struikje in de voortuin. En dat is mijn tuin. Was mijn tuin. Sinds 2 maanden woont Trea in een heel ander deel van Zierikzee. Op zich worden heel goed opgevangen hier. Het is allemaal supergoed geregeld. De bewoners zijn super aardig. Het is alleen heel wat anders natuurlijk. Maar ja, je moet even een veilige plek hebben. En rust, en die heb ik hier. Maar het is niet een plek waar de geboren Zierikzeese zich thuis voelt. Nee, dat totaal niet. Het zijn allemaal super lieve mensen. Het is een complex voor de wat oudere mensen. 55 plus willen ze gaan doen, begreep ik. Maar ik ben een mensenmens, dus ik wil onder de mensen zitten en wezen. En ook als ik zeg maar buiten zit, dat ik iemand kan zien. En nu zit ik dan op een plek wat allemaal supergoed geregeld is, maar waar ik niks zie. Dus achter een dijkje. Ja, dan zeggen we wel eens, ja, dat is toch lekker rustig. In het begin had ik inderdaad die rust nodig, de eerste 2 weken. Maar nu, nee, nou moet ik weg. Ik ga vluchten en dat is ook niet goed. Je moet je eigen wel thuis voelen. Ze wil eigenlijk maar 1 ding. Ik wil graag terug naar Malta. Een bijzondere wijk voor Trea. Ik heb hier 10 jaar gewoond. De jongste is geboren. En dan denk ik van, ik heb altijd een bepaalde onrust in mijn lijf gehad. En toen ik hier kwam wonen, toen is die onrust is weggenomen. Dus het is eigenlijk gewoon de rust is wedergekeerd. Eigenlijk is dit thuis? Eigenlijk is dit thuis. Precies. Ja, mooi verwoord. Zeker. En hier wil je dus ook terugkeren? Hier wil ik zeker terugkeren. Ik weet niet of ik terug wil keren naar de Kallandweg. Maar ik wil sowieso naar de wijk Malta terugkeren. Dat sowieso. En binnenkort heeft Trea een gesprek met de woningcorporatie Zeeuwland. Dan wordt er meer duidelijk waar Trea kan gaan wonen. Op een buitje hier en daar na bleef het vandaag droog. Met 22 graden was het vel veel koeler dan de afgelopen dagen. Vannacht daarentegen wel weer meer kans op regen.
Morgen wederom droog met veel zon en maximaal 23 graden. Wel met een krachtige noordenwind. Zondag verloopt nagenoeg hetzelfde, maar dan weer wel met minder wind. Ja, volgt u het ook nog? En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.